Mathilde. Hey. Dat is wel echt zwart, hè? Ah, die bruine vacht niet of het. Hé, Mirte. Mirte Mistral Dontje. Verneemt naar Arthur Dontje. Rechtsje. Rijntje. Mooi mensen tijden. Mensen is het leukste. Mensen tijden. Even zien wat hier gebeurt. Hallo, Mathilde. Mijn nieuwe vrienden. Net bieten, hè? Net bieten. Hé, Rijntje. We hebben Joet de veearts erbij gehad. En Rijntje is wat drachtig. Dit keer van Nane. Die laat ik wel zien in de description. Kun je hem zien wie Nane is. Hé, hey, wat biedt hè? Sjerkje. Hoe is? Oh, net zo boos. Hé, hey, Rijntje. Wat was het? Hey. Hé, hey, Mirte. En Mathilde. Dat is een nieuwe Lianne, hé. Dat is een nieuwe Lianne.
Marije. Hallo. Nou, nou, dit is wel leuk om te zien. Of leuk. Want hinders heel snel groeien. Wie het er een beetje iepen. Die het vanzelf weer dicht. Komt helemaal weer goed. En we zien weer. Sally. Sally hier wat zeer eigen. Dus, Sally. Ze heeft een mooi maskertje op. Hey. Dat is beter, hè? Nou, dit hier hebben we dus maar 4 voeltjes. En de oren merries die drachtig wie verkocht. Zie ik hem? En hazen. Net zo goed. Maar Sanne Aukjes verkocht. Die had een mooi vallen gekregen. En hier is het. Elsje is verkocht. Die had een mooie merrie gekregen. Een volle zus van Jacobien. En Rinske is verkocht, maar die moet haar voeltje nog krijgen. Gezellig ben je mee. Die eerkes ik. Wauw. Ja, daar is ik mooie eerkes. Jen? En dat is gezellig. Wat doe je maar? Kom maar. Het is nog spannend, hè? Dit komt vanzelf wel. Ja. Zo, dan ga ik weer, ja?